Ik vind het een fantastische doelgroep. Ik doe het met liefde en plezier. Ja. Hi, ik ben Rick Verbiest en ik ben stagiair verzorgend IG hier op Kagelbos. Goedemiddag, meneer Koppens. Hallo. Hallo. Hoe gaat het met u? Oh, redelijk goed. Ja? Ja. De zorgvraag van de bewoner eigenlijk zo goed mogelijk vervullen. Medicijnen delen, maar ook handelingen doen, zoals deze. Maar het voornaamste wat ik heel belangrijk vind in mijn rol is het er zijn voor mensen. Een luisterend oor zijn, een klein praatje met iemand maken. En wij willen ook heel graag de zelfredzaamheid blijven stimuleren. Dus wij laten ook meneer ook dingen proberen wij zelf te laten doen. En wanneer wij zien dat dit voor meneer wat moeilijker gaat, helpen wij daarbij. Zit die bij u goed, meneer? Ja. Het zorgen voor mensen, dat is gewoon zo mooi en dankbaar. Dat ik eigenlijk geen ander beroep zou kunnen opnoemen wat ik dan zou willen gaan doen. Naast in de zorg werken. Als er iets is, dan kunt u bellen. Bel ik, hè? Ja. En dan kom je tegen de vervlogen, hè? Zeker. Ja. Dat doen wij graag. Hallo, mevrouw Kentgenus. Wij zijn hier niet alleen voor het zorgmoment, maar ook als iemand een praatje wil maken of vragen heeft over iets. Dan willen wij daar zoveel mogelijk mee ondersteunen waar hun dat heel fijn vinden. En dat doen wij heel graag. Ja. Ja? Ja. Een beetje aan de hoge kant, maar er kan ook heel veel kwaad. Je kan je ei kwijt. Niet alleen bij de jonge collega's, ook bij de oudere collega's. Je hebt natuurlijk al wat meer ervaring en daar kun je ook wel adviezen van krijgen. En feedback, ook hele goede feedback van krijgen. En dat ondersteunt ook wel mijn leerproces. Ik vind het belangrijk dat jonge collega's en oudere collega's allebei de nieuwste kennis eigenlijk een beetje delen. Wij leren de nieuwste technieken op school, maar wij laten het dan ook weten aan de oudere collega's. We leren echt van elkaar. En ik denk dat dat heel belangrijk is, dat we echt van elkaar leren en elkaar ook helpen. Als je in de zorg werkt, blijf je alleen maar leren. Maar het is gewoon, we zijn één team en we hebben één taak. En dat is gewoon zorg verlenen. En dat doen we gewoon samen. Ik vind het een fantastische doelgroep. Ik doe het met liefde en plezier. Ja.